Ga je ben ik bestreek. Ziet je allemaal nog een beetje fris en munter? Ja? Keine Nacht? We zijn zwaar brood, zoals gezegd. We gaan een paar en een handbal liedjes wil ik doen. En we hopen dat je het heel tof vindt. We vinden het echt al super chic om weer echt te stoppen. Het eerste liedje is opgedragen aan de held van Limburg, Max Verstappen. Kennen we Max Verstappen allemaal? Super, om groots op te zien zo gaat. Waanzinnig. Ik ga aftellen van 4 tot 0. Dan nu bij de start van de Formule 1 en dan gaan we los. Komt eraan. 4, 3, 2,